Goed 100.000 toeristen binnen dit Peeske-weekend naar Friesland kwamen. Met name op de eilanden, liekens hier op het Ameland en in de watersportplekken is het druk. Ik denk dat deze paasdagen we de 100.000 voorbij gaan en dat is heel bijzonder voor de Pasen. Normaal zitten we op de helft en ik zie alleen maar tevreden glimlachende ondernemers. Dus dat belooft wat voor de rest van het seizoen. Het toerisme in Friesland moet nevens Van Gessel minder afhankelijk worden van het waar. Aquasoel Jouwert speelt erop in met een gloednieuwe attractie, het Amazone Trogringgebied. Dit is eigenlijk sinds Joert Iepen, dus het is heel nij en heel spannend. Wat verwacht je hem ervan? Wij verwachten dat mensen dit een heel bijzonder gebied zullen vinden en dat de beestjes natuurlijk goed te zien binnen. Op het wetter, liekens hier op een Snitse maar, is het een en al boord. Er wordt ook al wat druk wedstrijd zield. De boortenverhier docht ik goede zaken. Hoewel het gewoon hier is nog net echt de boordje meesken binnen. Jongen! Het is duidelijk drukker. We zien heel duidelijk het mooie weer speelt een hele grote rol. Mensen, het gaat kriebelen en worden enthousiast en die willen lekkere weer opzoeken. Dus we zien heel duidelijk een toename van de drukte, zeker in vergelijking met andere jaren. In Heeg wordt het watersportseizoen op feestelijke wijze openen met een dweilorkestfestival. En dat lukt meesken. Boortenverhieder Hora is zelfs wat opvallend door alle drukte. Het weer is dusdanig mooi dat we plotseling eigenlijk boven verwachting veel boekingen kregen ook. En dat leidt ook tot wat enthousiasme bij ons, ook bij de mensen die de boot willen huren. En toch wat extra werk om toch te zorgen dat we extra boten klaar kregen voor de verhuur. Hield dit met mensen liet je de vakanties in eigen land terugbrengen te wonen. Maar het in Friesland hopen dat die trend ook in de zomervakantie terugzet wordt. De meivakantie is traditioneel ook de periode van het uitproberen, van het proefkamperen. En als dit goed gaat, en dit gaat fantastisch volgens mij, dan gaan we heel veel mensen hiervan terugzien. En daar zijn we ook de campagne een beetje op aan toespitsen, door die mensen ook informatie mee te geven voor de zomerperiode.